Orenwinkels in de sector vinden het expietig omdat Jan Sikkes vaak een oorvolling wie op het aanbod. Ja, dat is heel jammer. Ik bedoel, er zijn al weinig stoffen, zaken stien stofzaak meer. Iedereen koopt via internet. Wij merken wel echt de meerwaarde dat mensen hier komen, zowel de stofjes in bielkool lezen, bielkruidziekje, voor natuurbuurtziekje en advies welke stof wat ze wijs voor broeken kennen. Juist omdat we meer mensen beginnen met naaien, zou het mooi wezen dat er meer stienwinkels binnen die het ook aanbieden. Zeker sinds corona zijn heel veel mensen weer achter een naaimachine gekropen. En willen het nu nog leren van oma's en beppes die dat nog wel in de vingers hebben. Oh ja. En vooral de jongeren dus, die komen. En dat vind ik wel heel erg leuk. In Soernes is het dat Jan Sikkes een concurrent wie van de winkel. Maar nevens Hedder is dat net het geval. Nee, maar er zijn weinig stoffenzaken en die kunnen prima naast elkaar bestaan. Jan Sikkes had een oren soort stoffen. Die had ik gardinenstoffen, meubelstoffen, hebben wij net. Waar hij modestoffen, verkleren zo. En waar mensen heel prettig op maat van mensen. Dus het kan prima een jongen elkaar bestaan. We hebben contact hoor, mooi eigenaar Jan Sikkes. Het faillissement valt hem zwier en hij vindt het te lastig daar nog wat over te sissen. Nevens curator van de Muln had het bedrijf te krijgen met volle hegere leen- en energiekosten. Het zwaar ging de organiëren al voor een verlies.